Er is een man aangehouden op verdenking van belutsenheid bij de deer van het slachtoffer. Hoe de man om het leven kwam is, wordt op dit stuit door de politie onderzocht. De buurt is schokt door de zaak. Je bent hier rond werk en toen. Het is 12:30 en het is vrijdag, dan snacken we meestal even. En het is opeens allemaal sirenes en politieauto's. En nou ja, we dachten, wat gebeurt hier? En toen? Het spul wordt afzetten met linten en zo, politie. En nou ja, via buurtbewoners hoorden wij dat er wat gebeurd was. Dat er een lichaam in de woning lag. Ik heb vernomen dat er een vermoord is vannacht. Weet je hoe en wat? Ik weet niet, er niks van, maar ik heb gehoord van sowieso. Hoorde het zeggen. En dan kom je er even in en dan tref je dit aan. Ja, hier klik in de gaten, dit is mis. Ja, ik dacht eerst een collega van mij, maar dat bleek wel niet zo te weten. Die wen het hier? Ja, die woont beneden. Ja. Hij is wel even schrikkend, denk ik. Ja, zeker. Hey, je staat er wel even bij stil. Er ligt een overschot in die woning, dus je praat over een mens. Dus dat gaat je niet in de koude kleren zitten natuurlijk. Vandaar dat je probeert de daad op te pakken, maar je doet het even rustig aan.